Het vorige filmpje ben ik geëindigd met die goede vriendin van mij die mee zou gaan naar het onderzoek. Dus we gaan even terug naar 15 juni vorig jaar. Was op een donderdag en die ochtend na het douchen keek ik in de spiegel en dacht ik maak een foto van mezelf, hoe ik er nu nog uitzie. En ik ben blij dat ik dat gedaan heb. Ik heb er ook naar teruggekeken en zie hoeveel ik veranderd ben qua lichaam. En ook qua, denk sowieso als persoon wel. Ik ben blij dat ik die foto heb gemaakt. Ik weet niet, dacht, ik moet dat doen. En nu denk ik, ja, het is goed om dat te zien. En die vriendin van mij gemiet op de fiets naar het ziekenhuis toegegaan. In de wachtkamer plaatsgenomen en de mammografie gemaakt. Ik vond het heel erg pijnlijk. Ik vroeg aan die vrouw, hoe kunnen jullie van een kleine borst zo dat ertussen krijgen? En toen zei ze, we doen het ook bij mannen. Toen dacht ik, oké, daar gaan we. En het deed intens veel pijn. Heel pijnlijk. Je hele borst wordt geplet en je staat in een houding helemaal tegen een plaat aangedrukt met je armen. En zij gaan aan de kant en maken dan de foto, komen weer terug. Dan moet je nog een nieuwe houding aannemen. En ik vond het echt heel erg pijnlijk. Zij zei ook, het heeft te maken met hoeveel klierweefsel je in je borst hebt of hoeveel vetweefsel. Als je meer klierweefsel hebt, wat ik waarschijnlijk heb je daar veel meer pijn aan. En er zijn ook vrouwen die er dus minder last van hebben. Nou, ik vond het behoorlijk pijnlijk. Terug in de wachtkamer en toen werden we opgeroepen voor de echo. Dan lig je op een bed en er was een aardige verpleegster. Die zei tegen die vriendin van mij, joh, je mag de stoel even wat dichter bij het bed zetten. En daar was ik heel erg blij om, want dat voelde fijner. En toen kwam er een hele knappe radioloog binnen, weet ik nog. Een hele, knappe man. En een hele aardige man ook vooral. En die ging dus met van dat gel op zo'n kop, zeg maar, in mijn borst kijken. En er hing een scherm waarop we mee konden kijken wat hij zag. En daar zag je het kleine ronde bolletje in het zwart. Die ging die opmeten en toen zag ik 0,9 staan. En hij ging wat verder kijken en ik zie in één keer een zwart gevaarte over dat scherm heen. En ik denk alleen maar, wow, ik hoop dat dit heel erg ingezoomd is. Toen ging hij verder kijken en ik dacht, ik ga niet meer kijken naar dat scherm. Ik kijk niet. Ik zei wel tegen hem, heb je nou nog een plekje ontdekt? En toen zei hij, ik ben gewoon even je hele borst aan het bekijken. En toen hij daarmee klaar was, ik merkte dat de sfeer in die ruimte al best wel wat meer bedompt was. Toen zei hij, ik heb inderdaad een tweede plek ontdekt. En ik ga even een collega van mij erbij halen om te overleggen of we van allebei de plekken biopsie af gaan nemen. Toen pakte ik de hand van die vriendin van mij en voelde ik de tranen al opkomen van dit is niet goed. Die collega die kwam binnen en die ging ook met dat echo-ding over mijn borst heen. In mijn oksel ook. Ik lag best wel lang met mijn arm omhoog al. En zij zeiden iets in artsentaal tegen elkaar en zij ging vervolgens weer weg. Toen zei hij, we gaan van allebei de plekjes biopsie afnemen. Dat heeft een heftig geluid. Daarbij hoor je een soort pang. Ik ga het even voordoen. Dus hij deed dat echt voor. En je hoort ook echt een soort van schietgeluid. Keiharde pang. Van dan schrik je daar straks wat minder van. 2 biopten van elke plek. Als het allemaal in één keer goed gaat. Je wordt verdoofd lokaal. En dan gaan we nu beginnen. En ik zag allerlei dingen voorbij komen. Naalden en weet ik het wat. En ik dacht alleen maar, oké, niet kijken. Ik was heel blij dat die goede vriendin van mij erbij was die mijn hand vasthield. En ik had alleen maar tranen over mijn wangen. Het was zo'n traumatische ervaring. Echt, echt verschrikkelijk. Het was pijnlijk ook. Die biopten waren heel pijnlijk, weet ik nog. En ik voelde
Ik voelde ook echt dat ze die biop aan het afnemen waren. En wat een biop precies is dat ze met een naald naar binnen gaan, naar het stukje weefsel. En dat zuigen ze eigenlijk op. Dus zo hoort dat panggeluid en dan halen ze echt dat hapje, zeg maar, dat weefsel uit de plek die ze gezien hebben. En de patholoog gaat dan onderzoeken wat dat weefsel nou precies is. En uiteindelijk heeft hij 5 biopten afgenomen. En gingen zij wat dingen in het systeem zetten. En vroeg hij aan mij, heb je nog vragen verder? En ik zei, ik heb echt 1000 vragen waarvan ik niet denk dat je die nu kan beantwoorden. Dus de enige vraag die ik eigenlijk heb is, het kan dus ook nog goedaardig zijn. En toen rolde hij op zijn krukje wat dichter naar me toe en zei, als ik heel eerlijk ben, ziet het er niet goed uit. Ja, toen wist ik het eigenlijk. Toen wist ik heb borstkanker. Dit is foute boel. En ik voelde het al de hele tijd dat je in die kamer de spanning soort van voelt stijgen. En eigenlijk wist ik het ook al op het moment dat ik het in mijn eigen borst voelde die dinsdagavond. Het is zo snel gegaan van dinsdagavond een bultje voelen naar woensdagochtend naar de huisarts, donderdag dit onderzoek gehad. En die zuster heeft overal allemaal bloed weggehaald, verbanden erop gedaan, paracetamol gegeven. Want ze zei, je bent echt flink toegetakeld en slik de komende dagen nog even flink paracetamol. Dit gaat nog echt blauw en paars en geel en alle kleuren van de regenboog worden. Dus wij lopen met z'n tweeën naar buiten en ik ben echt nogmaals heel erg dankbaar dat zij erbij was. Want ik had er eigenlijk gewoon alleen heen willen gaan. En zij zei toen, Bouke, wat wil je doen? Gaan we het terras op? Gaan we de ellende wegdrinken? Waar heb je behoefte aan? En ik zei alleen maar, ik weet het niet. Ik weet het echt niet. Ik weet het gewoon echt even helemaal niet meer. Ik weet gewoon niet wat ik wil. Ik weet niet wat ik moet doen. En zo stonden we daar eventjes bij de fietsenstalling. En eventjes rustig en even kalm. En toen zei ik wil gewoon naar huis. Toen zijn we naar mijn huis gegaan. Toen zei zij heel slim, bel eerst even je werk op. Dan kan je het nog even vertellen zonder alle emotie. Dat heb ik gedaan. Van, jongens, het is echt waarschijnlijk foute boel. En toen mijn ouders gebeld en mijn broer gebeld. En ja, heel veel emotie wat eruit kwam. Van, ja, waarschijnlijk is het niet goed. Dat zegt zo iemand niet zomaar. En ik wil heel graag dat jullie er ook bij zijn als ik de uitslag krijg. En ik hoop dat die morgen al is. Want de verpleegkundige had gezegd, ik ga echt enorm mijn best voor je doen om te zorgen dat je nog voor het weekend gezien wordt. Dat je niet nog een heel weekend in spanning hoeft te zitten. En ik ben heel blij dat ze dat gedaan heeft. Want ik zag die middag een mailtje met een afspraak erin voor vrijdag 16 juni om, ik geloof, iets van 3:15. En toen wilde ik echt niet meer thuis zijn. Toen zei dat vriendje van mij van, we kunnen ook naar mijn huis gaan. En haar vriendin wat lekkers voor lunch laten halen. Dus dat hebben we gedaan. Toen zijn we naar hun huis gegaan. En hebben we spelletjes gespeeld, in de zon gezeten, wijntjes gedronken. Echt volop in de afleidingsmodus geweest. En daar had ik ook heel veel behoefte aan. Het was heel fijn dat we ook gewoon gelachen hebben. En ook over zoiets intens en naars hebben gepraat. En dat allemaal zo dicht bij elkaar ligt eigenlijk. Toen ben ik naar huis gegaan. Is mijn broer uit zijn werk langsgekomen die avond. En dat was ook super fijn. Ik wilde eigenlijk ook niet slapen. Ik wist ook, ik kan niet slapen. Ik vond het echt zo stressvol en zoveel spanning. En ik heb het denk ik ieder uur zien worden. Die ochtend weer super vroeg wakker geworden. Weer heel veel rondjes in het park gelopen. En thuis wist ik niet wat ik moest doen. Ik ben van ellende wasjes gaan doen. Dingen op gaan ruimen. Schoon gaan maken. En ik wist dat mijn vader rond 1:02 zou komen. En ik dacht, dit trek ik niet. Mijn moeder zou ook komen. Ik moet helemaal uit Groningen komen. Dus ik kwam sowieso net iets later. En
ik wist niet wat ik met mezelf aan moest. Ik heb hem opgebeld, helemaal in tranen. En ik zei, pap, kun je alsjeblieft eerder komen? Want ik trek het niet. Ik trek dit echt niet meer. Ik trek de spanning niet meer. En hij zei meteen, ja, Kees komt hierheen en we gaan zo snel mogelijk jouw kant op. Dus ze waren er met een uurtje en daar was ik heel erg blij om gewoon even te praten over niks, even afleiding, even over andere dingen. Want je maakt jezelf echt helemaal gek. En mijn moeder die kwam en het was heel fijn om met z'n vieren te zijn. We hebben echt nog even met z'n vieren gewoon bij mij thuis gezeten. En ja, ons wel op tijd bij het ziekenhuis gemeld. En in de wachtkamer hebben we, naar mijn idee, het leek wel een eeuw te duren, maar wel ruim een half uur moeten wachten, omdat we echt er tussendoor gepropt zijn. En toen werden we geroepen en daar was de chirurg, een verpleegkundig specialist van chirurgie. En de chirurg zei toen, we hebben 2 kwaadaardige tumoren in je rechterborst gevonden. En ik dacht alleen maar, oké, scherp zijn. Niet in de emotie raken, focus, buik, opletten, vragen stellen. Ik had mijn broer gevraagd om het op te nemen. En ik weet nog dat ik alleen maar dacht, gaat dit eigenlijk wel over mij? Je krijgt zoveel informatie over je heen dat je echt denkt, wat? Heel veel. Ze leggen uit hoe het is ontstaan via melkgangen en melkklieren, welke vorm je dan hebt. Je hebt 3 soorten borstkanker, hormoongevoelige borstkanker, waarbij de tumoren dus gevoed worden door je hormonen. Eiwitgevoelige tumoren en je hebt triple-negatieve tumoren. En eigenlijk zijn eiwitgevoelige en triple-negatieve borstkanker is een stuk agressiever dan hormoongevoelige borstkanker. En vanuit die biopt kunnen ze zien welke graad je dan hebt. Je hebt 1, 2 en 3. En graad 1, dan is je weefsel of je cellen nog niet heel erg veranderd. Bij 2 is het al best wel veranderd en bij 3 is het heel erg veranderd. En ik had 2, dus ik was daarin ook gemiddeld. Dus ik had de meest voorkomende soort en een gemiddelde graad. Je krijgt een hele map mee met informatie. Ze wilden nog even voelen bij het kleine beeldje qua lichamelijk onderzoek die aan de zijkant zat van zit die nou wel in je borst of zit die in je oksel? Ze zei nou ik vind toch dat die wel in je borst zit. Wat ze eigenlijk in dit gesprek ook meteen aangaven was, je krijgt sowieso chemotherapie en daar kun je onvruchtbaar van worden. En gezien je leeftijd kunnen we je een fertiliteitstraject aanbieden waarbij we je eitjes in kunnen vriezen. Dat doen ze in het UMCU. En neem even je tijd om daarover na te denken. Daar hebben we dan volgende week even contact over. En het is zo raar dat je dat eigenlijk meteen allemaal in 1 gesprek te horen krijgt. En ik dacht ook, ik ga er even over nadenken. Jullie horen het nog van me. Ik moest ook bloed laten prikken om te kijken of ik het borstkankergen heb. Dat kon ik meteen nog die middag doen, zeiden ze. En ja, je krijgt zo intens veel informatie dat je echt denkt, heb ik het allemaal wel gehoord en opgevangen? En ze zeiden ook, we gaan een MRI maken om te kijken naar je andere borst en allebei je oksels. Of het dus echt alleen maar in je rechterborst zit. Dus daar hoor je nog een afspraak, daar krijg je nog een afspraak van. En het behandelplan hoor je dan ook, als het goed is, eind volgende week. En daar krijg je ook nog een afspraak van. En wat zij zeiden is, je zit precies op de leeftijdsgrens, 35. Als je onder de 35 bent, dat noemen we vaak eerst chemotherapie, dan de operatie en dan de bestraling. Als je boven de 35 bent, doen we vaak eerst opereren, dan bestralen en dan chemotherapie. En we gaan volgende week, en we gaan nog even in het multidisciplinair MDO is dat overleg met iedereen bespreken wat we, ook op basis van de MRI, wat ons het beste behandelplan lijkt. En dat hoor je dan volgende week van ons.
Dus wij lopen naar buiten en ik kon alleen maar naar boven kijken en denken, waarom ik? Waarom ik? Ik snap het niet. Ik dacht echt, why? En dat heb ik eigenlijk ook, had ik in dat gesprek nog gevraagd, van hoe kan je nou zoiets krijgen? Waarom heb ik dit gekregen? En toen zeiden zij ook, het is dikke vette pech. Het is een verkeerde celdeling. En dat kan bij iedereen gebeuren. En in jouw geval heeft je immuunsysteem dat niet aangepakt en opgeruimd. Waardoor het zich heeft kunnen ontwikkelen tot een voorstadia van. En uiteindelijk tot borstkanker. En dat is zo'n gek idee. Het is echt, ik heb me best sterk gehouden in dat gesprek. Omdat ik dacht, het moet. Ik ging best wel snel in een overlevingsstand. En alhoewel ik daar ook echt wel even gehuild heb. En ook ik merk dat het opnemen echt, het valt me best zwaar. Het is heftig om dit allemaal weer zo terug te pakken en her te beleven. En echt te denken van, jeetje, wat was dat een heftige dag. En dat was het ook echt. En er zat zoveel spanning op. Wij zijn daarna naar huis gereden met z'n vieren. En bij mij thuis wijntjes gedronken. In een soort van voortuintje gezeten. En er kwam zo'n ontlading uit. We hebben eigenlijk alleen maar grappen gemaakt over nepborsten en kale koppen. En het klinkt heel banaal. Maar het was even onze manier om te gaan met alle spanning van de afgelopen dagen. En die goede vriendin van mij, die kwam ook langs en die had pizza's gehaald. En de buurman die kwam erbij. En ik hoorde zelfs een paar dagen later van mijn buren van... joh, heb je je verjaardag gevierd afgelopen vrijdag? Het zag er zo gezellig uit. Wat natuurlijk heel raar is als je zo'n enorm slecht nieuwsgesprek net gehad heb. En er was natuurlijk totaal niks te vieren. Maar zo zag het er wel uit. En ik was vooral heel erg dankbaar en blij om samen te zijn. En het was een hele bizarre en gekke dag. En ik zal jullie in het volgende filmpje wat meer vertellen over hoe het verder ging. Het bloedprikken was niet meer gelukt, want dat ging om 5 uur dicht. En dat heb ik dus de volgende maandagochtend gedaan. En dat was dus de eerste keer bloedprikken van heel veel andere keren nog daarna. En ja, ik ga in het volgende filmpje even verder vertellen over hoe de MRI en het behandelplan eruit zag. Tot de volgende keer. Dat was mijn filmpje wel. Ik vond het heel erg pittig om te doen. Ik ben blij dat het erop zit. Het waren veel takes en echt eventjes bijkomen om weer even verder te kunnen praten. Maar ik denk dat het heel goed was. En het volgende filmpje ga ik het hebben over het vervolg. Dus die week daarna bloedprikken en MRI en het behandelplan. Dus tot de volgende keer.